Ik lees een gedicht voor van Hans Lodijzen. Zij waren altijd samen. Als zij het verkeerd hadden gedaan. Nee, als zij het verkeerd gedaan hadden. Ha, doe het eens fout. In de herfst. Als zij in de lente lagen. Als zij fietsten. Want de zomer gaat voorbij. En de winter is niet eenzaam. Als hij ziek was en in zijn hand lag als een geschenk de ander. Als zij ziek in bed lagen en het bed de huifkar was van hun vrees. Als het bed de vallei was van hun juichen en het lichaam rusten. Als de dagen lang werden, zij waren altijd samen. Hans Lodijzen is gewoon een van mijn lievelingsdichters. En ik word ook maar een busje ingeleid en ik krijg een boek in mijn hand gedrukt. En hij staat er toevallig in. Dus ik heb dit even voorgelezen, maar ja, fantastisch.